Ik al had Wargemaster Kronen bemiddelen, de kjeld is nog net uit de loft. Onze intocht, de officiële intocht van de stad Leeuwarden, die eindigt vanmiddag om 3:30 ongeveer op het Hofplein. Dat is het einde. Daarna gaan wij dus nog een bezoek brengen in een zeer afgeslankte vorm. Een bezoek brengen naar de Schans. En daar is dus een programmaatje in de Schanskerk en daar zijn wij dus zelfs onze Sinterklaas met een x-aantal pieten zijn daar dus aanwezig. Wat blijft staan en wat belangrijk is, dat op de dag van de inkomst Sinterklaas ook de Schans opkomt waar al die honderden kinderen staan. En dan mag je het noemen zoals je wilt. En ik op het Sinterklaasenfeest op de Schroons kwamen een soort band aan. Na 5 december zullen de strijdende partijen weer met elkaar om tafel om deze dag te evalueren. Dan wordt er ook nagedacht hoe het takomie mat. En dat kunnen nog 3 repeteren worden. Komt Sinterklaas volgend jaar ook op de Schroons nog? Dat denk ik wel, maar niet op dezelfde dag. Nou, dat is niet aan meneer Balk. Dat zien we nog wel. Ik denk dat we nu niet vooruit moeten lopen op wat volgend jaar speelt. Ik denk dat we nu moeten genieten van het prachtige weer en een prachtig Sinterklaasfeest.